Dan mag ik dan 50 jaar zo dan met hem meemaken. Maar nee, het is allemaal niet waar van mannen. Ik stond er niet bij tussen. In ieder geval proficiat aan de meisjes. En jullie allemaal hartelijk welkom. Ik heb een prikje gemaakt natuurlijk. Ik ga dat niet helemaal afsluiten. Ik hoop dat van niet te heel lang terug, want er komt nog een heel goed programma. Maar ik had toch van de gelegenheid nog eens willen gebruik maken om eens even de geschiedenis van het GVT, om de 25 jaar GVT samen te vatten in een aantal woorden, in een aantal periodes. En dan we nog even teruggaan naar de oprichting, en iedereen zal dat ondertussen al wel weten, dat die oprichting die gebeurde in een tijd door 4 kornuiten, waarvan we er denk ik op dit moment maar één hier is, en dat is chef Kestes. En die wist wel een beetje van geld af. Dat was een Jeff Wills bij, die kon wat DK maken, Frans Koosters, die kon een klein beetje teksten schrijven. En wie was er dan nog? Dat wil ik heel even kijken. De Raf Peters, die is eigenlijk een beetje een aanstoker geweest. En zo is dat allemaal, zoals dat in België meestal gebeurt, is dat gebeurt in Bakhuis, bij Jos en bij Annie in de café. Dan is er nog eens een poging geweest om de twee gezelskappen die op dit moment tegelijkertijd ontstaan zijn, namelijk het Geelskamer en het Geelswoord, om die bij elkaar te krijgen, maar omwille van, ja, niet helemaal dezelfde strategie of niet helemaal dezelfde idee waar ze naartoe wilden, is dat eigenlijk niet kunnen doorkomen, is dat niet doorgegaan. Uiteindelijk hebben we dan ook, ik in die tijd nog niet, want ik was er nog niet, ik was wel al ik was al ja, ik zei jongen. Dat was al veel langer dat ik zelf gegaan natuurlijk, maar ondertussen hadden we dan ook de eerste voorzitter gewonnen en hadden niemand minder dan zo'n Laan over het geselecteerd, die dan toch op die moment al enige bekendheid had hier in het Geelse, met dat schilderwerken en zo verder. Dan zijn wij beginnen reizen eigenlijk en we hebben de eerste productie is gebracht in de vakschool, dus in de school. Ik denk dat dat boven in de refter of iets dergelijks was. Die productie, dat was de eerste die ik gezien heb, dat was de productie ook met de langste titel, denk ik, die dat we ooit gehad hebben, de ontvoering van de president van de limonadefabriek. Dus onvoorstelbaar, achteraf hebben we meer titels gekozen zoals BZT en SBT en SBB en zo verder. Hebben we de titels wel wat korter gehouden. De campus was eigenlijk als tweede periode. Dus eerst bij de FIC gaan aankloppen. Ik weet niet dat er nog veel zijn bij de FIC van Weijer onderaan in de kelder. Dat was zo'n heel klein zaaltje waar dat in die tijd nog balkjes gehouden werden van school en zo. En dan kwamen wij dat 1 keer per jaar op dat moment. Want dus wel met 1 productie per jaar kwamen we met een camion hout aangereden en dan deden we die langs een trap bij de kelder, bij de FIC, langs een trap naar beneden, dan we gewoon wat trappen kapot en zo in de toestand, maar de FIC die maakte dat niet veel, omdat we dronken al wat veel. Er is heel veel problemen mee. Dus die eerste periode, om even te schetsen van waar dat het eigenlijk allemaal komt in die eerste periode, toen zaten wij zo met een aantal toeschouwers per productie van de 400 naar de 500 man en toen zaten wij, ik heb daar nog, ik niet, Jeff Maas heeft daar nog een verslag van teruggevonden van, ik weet niet welk jaar dat is, dat moet begin de jaren 80 geweest zijn ergens. Want die producties die brachten dan altijd zo iets op, plus 7000. Min 12.000 en dan hebben we een verslag gevonden, Jeff Kerstens, en die stelde daar zeer duidelijk in toen, mannen, als men niet minder van een zou hebben, ga ik niet blijven duren. Dan zei ik, jullie zouden alles zorgen. En waarschijnlijk zullen we gelijk hebben. Dan hebben we daar, ik denk, een hele tijd in de campus gezeten, dus meestal met 1 stuk per seizoen. En dan zijn wij naar het Spand getrokken en we zijn eigenlijk op een hele rare manier eigenlijk in het Spand aangekomen, want op een zeker moment kwam Frans Peters, en dat is niet de Frans Peters, onze burgemeester die daar zit, maar wel een andere Frans Peters uit Elsum. En die kwam een keer bij ons kijken en die zei, zeg, want ik heb hier nog een zaal, dan zouden we eventueel kunnen spelen. Wij daar naartoe gegaan. We hadden op die moment toch op die, laten we zeggen, moet even kijken, op die jaren was dat toen ondertussen al, 87, dat was op 6 jaar tijd, hadden we dan toch al 40.000 frank verdiend. En we gingen zien en we zeggen, ja, wij gaan dat hier maken. Hè. Wij met 40.000 frank het Spand binnengevlogen en wij gaan een nieuwe zaal zetten, wij gaan daar een zaal zetten.
Dus toen was die microbe eigenlijk al een beetje leven, maar met 40.000 frank, dat is niet zo gemakkelijk, want we kwamen in die zaal binnen en daar was dus geen vloer, daar was ook geen verwarming, geen elektrik, geen water. Eigenlijk worden er 4 muren en boven het platen, of ik denk dat het golfplaten waren of zo, de golfplaten dak er bovenop. En wij met 40.000 frank daarom begonnen. Met al de goede moed die dat we hadden, daarom begonnen. We hebben er zelfs nog een kantine aangezet. We hebben gaan bedelen overal. We hebben van veel mensen heel veel gekregen, onder andere de verwarming van de vis. En als er nood is, dan kun je inderdaad heel veel realiseren. Dat is toen gebleken met 40.000 frank. En met wat gewoon bedelen hier en daar en wat kaarten gaan verkopen op voorhand om toch voor die zaal af te krijgen. Met van deur tot deur gaan leuren. En zo hebben wij daar het spand rechtgezet. Dan het spand is eigenlijk de eerste stap geweest. Ik denk de eerste stap waar we zo van 400 toeschouwers, 500. In één keer doen wij het spand open daar. Maar sowieso een openingsplechtigheid gelijk als nu. Waarschijnlijk iets minder, dat kan ik me inbeelden zo. En wat gebeurt er? In één keer verdubbelt dat aantal toeschouwers, verdubbelt van die 400 naar 900 à 1000 man. En dat heeft dan altijd zo blijven duren in Span. We hebben daar 4 jaar gezeten in Span, zo'n periode dat we met de Raad Meers, die ik achter zit, begonnen zijn als regisseur ook. Ik heb er vandaag dus juist een aantal stukjes van gezien ook. Dus we hebben elk 4 prachtige jaren gehad in Span. Ons toeschouwersaantal draaide rond die 1000 en we konden van tijd zo alles een frangesje overhalen. En na 4 jaar dus zijn we dat spannend weg, misschien een heel kleine anekdote moet ik wel vertellen van in het bedrijf waar ik aan toe ging. Voor degenen die daar deze nog België geweest zijn in een rondleiding en die hebben dan daarachteraan die kassen gezien van de Dimsen, wat weet ik nog allemaal. Dan is dat niet te vergelijken meer met 1986, in die periode. Toen moesten we in Span namelijk, dat is wel misschien plezant, toen moesten we in Span zorgen als dat we altijd genoeg ploos hadden. Of we noemden dat zekeringen. Zo genoeg ploos en dan de chef Maas, dat was dan de verantwoordelijke voor de ploos. En die stak die ploos dan in een diepvries. En dan met je het datum, dan viel je dan een tik op en dan had je niks te doen als die kouwploten pakken en terug in de ding steken en dan hadden we dat terug licht. En dan die warmen, terug in de frigo en zo wordt van laten hopelijk tot het einde geraken. Allemaal te zeggen hoe dat er toen aan toe ging. Na 4 jaar zijn we dus inderdaad het spannend omwille van omstandigheden vertrokken en toen was het voor toen al in één keer waren we allemaal al 10 jaar ouder geworden en toen gingen we 10 jaar GVD vieren. En ik vergeet dat nooit meer, we gingen het koekoeksnest doen. En we gingen het koekoeksnest doen met onze Raf Meers. Die had dan al eens een paar stukken gedaan bij ons in het spand. En we gingen daar een jaar repetitie voor uittrekken. En ik weet nog heel goed, de eerste vergadering die dat we hadden voor dat koekoeksnest en dat we dan toch zoveel energie, die poort is dan, of met een goed al die en we gingen een eerste vergadering houden bij ons, thuis was dat nog. En in heel gaan ze dat weten, toen hebben we beslist van Champotop te spelen. En dat bedoel ik eigenlijk mee, voor degenen die dat niet verstaan. Champotop spelen is eigenlijk alles of niks. En toen hebben we inderdaad ondertussen een paar 100.000 frank, dus ik weet niet, 500.000 of 600.000 frank of zo, hadden we al bijeen kunnen sparen op die moment. En we zeggen, oké, we gaan Champotop spelen, we gaan al die 600.000 frank maar inzetten op 10-jarig bestaan. En we maakten een productie, koekoeksnest, van 600.000 frank. En wat gebeurt er? Ongelooflijk, maar dat lukt opnieuw. En wat gebeurt er? Dan ene keer was dat 2000 man. Dus opnieuw lukte het. Dan was het toeschouwersaantal, als ik me niet vergis, iets van 2350 of 2400 of zoiets. En hebben wij eigenlijk moeten stoppen. Omdat, dat was tijdens de volperiode zo dat we dat speelden en dat er geen verlenging meer mogelijk was. Maar één probleem, dat bleef ons altijd maar achtervolgen. En dat probleem was eigenlijk 3 maanden of 4 maanden voordat we gingen spelen,
Dat was altijd een van de vragen, maar waar gaan we naar spelen? Ja, waar hè? Dat was niks geheel. En dan hebben wij dus, dat was een enorm probleem. Het spand hadden we dan gehad, dan hadden we het koekoeksnest op de hik gespeeld en nog eens een keer in zo'n aula gespeeld van, hoe noem je dat, een aula van de hik gespeeld. En dan zijn we naar de Zonnedaal getrokken en dan zijn we bij Rixajaar boven op de zolders gaan spelen, dan zijn we in het Ganzenhof gaan spelen. En dat bleef en dat bleef en dat bleef wat duren. En toen hebben we eigenlijk de beslissing genomen in die periode van te zeggen, jongens, dat moet gewoon gedaan zijn, we gaan voor een eigen zaal, punt, komma, andere regel. En als nu mijn bladen op volgorde zitten, zal dat allemaal meevallen. Want, en ze zitten inderdaad op volgorde, dus ik kan heel in 1993 was het dan zover. Daar die roe, waar nu die roe het ook ligt daar. Dat stond hier een klein chaletje. Dat was dat die ruw het ook ligt. Ja, moet je dat zien? Ja. Dus dan stond dat chaletje, het was ook niet groot, dan stond dat chaletje met cement en we gingen als cement verdacht dat stukje grond hier te koop. En dat ging doorgaan. Want eigenlijk had dat hier, denk ik, al moeten ontdekt zijn voor de parking van de voetbal of zo. Maar Celinke was hier blijven wonen. Die is dan helaas gestorven en wij waren van Pietschkes voor Frans Peters, de burgemeester, om dat hier te kopen. Maar dan zat die kerel dat waarschijnlijk hier ook parking weggemaakt. Wat was het nou gebleven met de zeven? Ah ja, in 83 hebben we dus die grond dan gekocht. En dan in 93, ja, 93. Sorry, 93 was het. En dan in 94, dat zullen er wel heel veel zijn die zich nog herinneren wat er toen gebeurd is. In 94 dan zijn ze begonnen om het cultureel centrum, is het cultureel centrum opgegaan. En natuurlijk, de toenmalige schepen van cultuur, dat was dan niet leuk, dat was toen in die tijd Ria van Doning. En ja, die hadden ons gezegd, we kunnen helemaal niks doen. Ja, natuurlijk dat we niet kunnen doen, dus hadden we niks kunnen doen. En die zei, ja, kom dan maar eens een keer uit op een zaterdagmorgen. En op de zaterdagmorgen om 7:30 hadden we een ontbijtvergadering bij Ria van Doning. Kunnen we staan. Komen we daar binnen. Maar het cultureel centrum, dat was de zogenaamd nog niet af, we waren volop bezig al aan het werken. Laat staan dat er tarieven waren voor huur of hoe dat het allemaal in elkaar zat. Dus morgens op de ontbijtvergadering bij Ria, ik weet niet meer wie dat erbij was, maar ik denk zeker van chef Kerstens en ik weet niet wie nog allemaal. En we gaan bij Ria binnen en we zeggen tegen Ria, Ria luistert. Als je nou voor ons een goed prijsje maakt, dan zullen we wel zorgen dat met de opening van het cultureel centrum dat je 4000 man over de vloer krijgt. En die stopt de punt met de boterham snijden en die zei, Gilles is zot. Ik denk dat ze gelijk had. In ieder geval, we hebben dat toen gezegd. Het ergste is, we hebben dat ook nog gedaan en we hebben er geen 4000, maar wel 5000 en een stukje naar het cultureel centrum gebracht. En dat is dan de start geweest van in het cultureel centrum. Een heel deel zal zich nog wel herinneren, mee, onder andere de Eddie Verdom. Hebben we daar de Verslaanse val gebracht, dus we moeten morgen de eerste burgemeester van geheel. En dan moet ik die anekdote van Eddie Verdom vertellen. Ik kan dat niet, want sorry, ik heb ze vertellen, ik moet dat kwijt doen. Maar ik ben niet te lang ons hier. Maar ja, dat is niks. Ik moet dat vertellen, dus het was het was een schoolvoorstelling. En wat gebeurde er? De Eddie stond boven op de trap en de Eddie moest een speech beginnen, om moest die beginnen gaan te zeggen. En ongelukkig vallen jongen zijn tanden uit zijn mond. En die tanden vallen net als die een trap afstoot van onder. Dus we hebben er die vragen met 500 studenten daar in die zaal. Wat een hilariteit dat daar gebeurde. En dan die ging naar beneden en die... En de zaal was terug stil. En we gingen verder. En die is just suspicious. Ja, dit doet.
Dus wij van 94 tot 99 in het cultureel centrum gezeten, want we groeiden natuurlijk al lang voor de nieuwe zaal. Voor 93 gaan we de grond geschropt inderdaad. Dat groeide al langer voor die nieuwe zaal in het cultureel centrum. Een prachtige tijd gehad natuurlijk. Moeilijkheden waren er altijd dezelfde natuurlijk, wij zijn er niet alleen. En dan was dat dikwijls, jongens, deze weekend, donderdagmiddag of donderdagmorgen om 9 uur opstellen, TK opstellen. Vrijdag spelen, zaterdag spelen, zondagmorgen of zaterdagavond TK terug aanbreken, volgende week donderdag terug opstellen, kennen dat. Dus dat was eigenlijk allemaal niet heel gemakkelijk. En vandaar eigenlijk dat we in 99 hier hebben we de Frans Peters de eerste keer daar denk ik ongeveer gezet om de eerste schub in de grond te steken. Allee, eigenlijk was het niet waar, eigenlijk gedaan. Ja, ik bedoel, de kelder dat was eigenlijk al uitgegraven, helemaal, dus hij heeft er geen één schub al gestoken, zo, maar gelijk. Dus hij mocht dan symbolisch nog een schub steken. Dus dat moet ergens begonnen en dat moet ergens geweest zijn in oktober van 99. En geloof het of geloof het niet, maar na 4000 uren werken later, dan stond die Frans Peters op de 3 november hier van haar, in het midden van die scène, en heb je in een half uur staan zien dat de eerste keer was in de game gebeurde. Dan toen heel gezelschap in eigen zaal. Dus wel eens een 40ste gieten, ze worden hier ongeveer 5 jaar. En dan konden ze Frans Peters nog eens de toespraak houden. En nu, na 5 jaar, ik kan er niet buiten, binnenkort dan spelen we eigenlijk onze jubileumproductie. Dat gaat een revue worden, dat gaat de Bal Flamaal worden. Dat gaat zijn met de harmonie van Laren, moet ik zeggen Frans, ik denk dat. Koninklijke, ik weet niet wat allemaal, dat gaat zijn met de Rock 55 onder andere, zo'n landslog, iets is de Rock 55. En dat gaan we met een, ik denk de 39 acteurs en we gaan proberen van de revue. Ik heb dat klein stukje van TK, kunnen we eigenlijk nu al zien, dat mag afgewerkt worden natuurlijk. En we kunnen nu verzekeren dat het we hopen dat het nog een beter revue gaat worden dan we de vorige keer gedaan hebben in 2002. Goed, dank u. Maar, alleen, dan ga ik ermee stoppen, want mijn bladen zijn er nou. Eigenlijk, het is nog wel meegevallen. Ik vind dat mijn zeven nog redelijk goed geweest is. Maar eigenlijk zeg ik niet zo iemand die van die zeer, ik heb eerder iets voor getalletjes en zo. En daarvoor heb ik nog een aantal getalletjes en slaag me nu niet door. Die zijn niet 100% juist, maar het is maar voor een idee te geven. En om te zeggen, maar waarom doe je dat eigenlijk? Allemaal zet ik er toch mee bezig, dat is niet zo zot als een deur. Ik heb nog gezegd, dat zal wel waar zijn. Maar als ik 10 jaar geleden begonnen ben met een lijst bij te houden, toen worden zo al van die pc's en zo, en er gaan er lijstjes mee bijhouden. En als ik daar 10 jaar geleden mee begonnen zijn, en ik ga nu naar die lijst kijken, daar staan er zo ongeveer een 400-tal mensen op. Die ofwel hier op de sein gestaan hebben, die in de regiekamer gezeten hebben, die in de achter ons optappen geweest zijn, of op tappen geweest zijn, die hier de kaars gemaakt hebben. Dus ik bedoel, allemaal bijeen, er staan er 400 man staan erop. Dat is nog wel veel. Als ik dan de 15 jaar ervoor er nog zou bijrekenen, dan kan ik toch schatten dat dat zo rond, wat dubbel, 800, 900 man is, die, ik hoop, toch de meeste tijd de eigen hier een kleintje geamuseerd hebben, maar ook heel veel geïrriteerd, want het is eigen aan elke productie. Op het einde, dan raakt iedereen zo gestresseerd en zo hevig dat er onaangename momenten zijn, maar ik denk dat de meeste momenten voor die mensen wel aangenaam geweest zijn. En dan zijn dan ons, laten we zeggen, ons kleine, ons medewerkers, ons sympathisanten, maar dan zijn er ook nog een hele hoop toeschouwers. En op die hele periode heb ik zo een schatting gemaakt dat we een 73.000-tal toeschouwers gehad hebben. Wat toch ook niet zo min is, want dat betekent dat van geel, hoe zit er in geel, 33.000 of zo? Dat zijn ze bijna allemaal rijker komen zien, dus zijn dat niet slecht, hè? Allemaal, dat mensen met het horen, dus dat is niet slecht. En dan heb ik nog een andere poging gewaagd om eens uit te rekenen hoeveel uren
zouden die zotten dan gewerkt hebben. Let eens komen, let eens komen. Maar bovenal een middagzending. Ja, dat is niet heel veel nulletjes. Kun je het nog lezen? Nee, ik heb het uitgerekend, ik heb het bijgehouden voor zover dat natuurlijk mogelijk is. Want er zijn heel veel uren die dat je niet kunt vinden. Maar ik ga een idee geven voor al. Dus de productie die we nu gaan brengen zijn dat ongeveer een 8000-tal uren die er al gespendeerd zullen worden. Allemaal. Dat is repetities voor een dans, repetities voor een tekst, repetities voor de zang, dat is het klaarbouwen. Dat zijn de opvoeringen, dat zijn de mensen die gaan erachter naartoe over dat dat zijn degenen die echt een slump zullen maken enzovoort. Dat zijn 8000 uren. En als ik dat dan nog verder uitreken, en ik ga dan, want alles natuurlijk wel een uitzonderlijke productie, qua uren toch denk ik, ik zeg oké, nee, al die anderen was minder dan de helft, of was maar juist de helft, dan kom ik er toch op neer op die 25 jaar, dat er zo ongeveer 240.000 uren gepresteerd zijn. En als ik dan weer naar die 73.000 toeschouwers ga, dat betekent dat iedereen die hier binnenkomt, gemiddeld ergens, dat een vrijwilliger geweest is, die dat tot 2,6 uur of 2,7 uur of zo voor gewerkt heeft. En dat vind ik dan toch wel prachtig. Maar ik zei, om te besluiten eigenlijk, want mijn blad is zo goed als leegzinnig, om te besluiten zou je dat eigenlijk willen zeggen, dat het woord gewerkt, dat ik dat eigenlijk zou willen veranderen en ik hoop dat dat is, en dat zal zo ook wel zijn voor de meeste mensen, en dat het niet gewerkt is, maar geamuse werkt. En ik bedoel ermee dat ze, ik hoop als dat ze zich meer geamuseerd hebben, als dat ze eigenlijk gewerkt hebben in de zin van, dat moet. En ik denk dat dat ook een klein beetje de zin is van zo'n vereniging. En ik denk dat de meeste mensen er ook er al veel plezier van beleefd hebben. Op minder goede momenten, maar meestal plezier. Anders geloof ik niet als dat als GVT na 25 jaar nog zou bestaan. En dan nog één zin erbij, en dat is speciaal voor mijn vrouw die dat hier is. Nee, in die 240.000 uren die dat er gewerkt zijn sinds 1981, zijn de après-toneeluren niet inbegrepen. Want, ik weet niet, ik denk dat dat ook is ongeveer. Zeg, dat is geweldig, hè? Nu zou ik nog twee dingen willen zeggen, hoe dat de avond verder gaat verlopen, maar ik zou eerst en vooral als iemand willen bedanken. De meeste gaan we dat wel gelezen gehad hebben, denk ik. Maar een dik half jaar geleden of zo is er op een zeker moment een 23-jarig meisje bij mij binnengevallen. Gelukkig was mijn vrouw toen niet thuis. Die kwam bij ons aan en die zei, ik ben Rimanta Tavorite. Zei, dat klinkt goed. Uiteindelijk is er een meisje uit Litouwen van 23 jaar, die dus al een hele tijd nu hier is, die nog zal hier blijven tot in mei. En uiteindelijk, ik weet niet hoe, ik heb het eigenlijk nog niet gevraagd gehad, hoe dat ze bij mij thuis aangeraakt is, dat weet ik eigenlijk niet heel erg. Soms zou ik zelfs met de vraag, misschien dat dat straks nog was. In ieder geval, die kwam vragen op dat ze dus niks mocht doen, want die moest toch, die was afgestudeerd aan de universiteit in Litouwen, en die moest nog een eindwerk maken. En op dit moment is die professor, die je dat eindelijk moet beoordelen, die zit hier nu achter in de zaal. Ik kan er maar één woord tegen zeggen, dat is labas. Dat is het enigste woord Litouws dat kent en dat betekent gewoon weer hi. Blijkbaar. Die zouden we wel erg willen bedanken, want het is iemand die dus hetgeen dat nu nog gaat komen in elkaar gestoken heeft. En we kunnen deze avond helaas niet alles brengen. We zijn van deze morgen 10 uur zijn we bezig. En tijdens de dag hebben we al haar creaties, als ik het zo mag noemen, hebben we die gebracht. Vandaag gaan we, deze avond gaan we het een klein beetje beperken, omdat het anders te lang zou uitlopen. Maar nu stop ik met mijn zever. En als mijn bladje juist is, dan zouden we nu een klein toneelstukje krijgen van een 20-tal minuten. Daarna zou onze vriend Luc Stevens een woordje komen placeren. Dan krijgen we weer een creatie van Rimanta, wat heet Flowers. Dan zou onze Frans Peters een woordje placeren en dan eindigen we met een kung fu gevecht, ook weer ineengestoken en geregisseerd door Rimanta Tavorite.
En dan is het tijd voor muziek en dan gaan we erin vliegen, denk ik. Dan krijgen we eerst nog onze eigen GVT-band die een aantal nummers zullen brengen. Ik denk iets van een half uur of zoiets. En dan komt de grote Ron Ellie en dan pakken we de tapijten naar het midden weg en dan beginnen we gaan dansen. Wat denk je daarvan? Akkoord?